Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de mislukte G7. Ik denk dat die mislukt is. Die is in Canada gehouden en de mislukking komt omdat Trump voortijdig wegging. Trump die is daar geweest, heeft de eerste dag meegemaakt, diner meegemaakt en is daarna vertrokken. Heeft bewust gekozen om geen gesprek met Zelensky te voeren en hij heeft er bewust voor gekozen om een bom eronder te leggen. Hij heeft dat gedaan door onder andere reclame voor Rusland te maken, dat is duidelijk, maar ook door eigenlijk iedereen weer mee te nemen die vanuit de Verenigde Staten kwam, zodat eigenlijk het gesprek een G6-gesprek werd waaraan Zelensky is toegevoegd. Maar ja, de G6 is daarvan geschrokken en heeft eigenlijk geen standpunt kunnen innemen van oké, wat doen we nu? Want de G7 is echt een groep economieën met daarin als grootste de VS. Ja, dat is niet zo gek, want het is de grootste van de wereld. Haal je dat weg, wat hou je dan over? Is dat voldoende om dan door te gaan met een G6? Dat is dus nu ook de vraag, want Trump geeft gewoon duidelijk aan, ik wil hier niks mee. Nou, dan moet je je afvragen, wil je als G6 verder? Of ja, laat je het zo gewoon zitten en bestaat de G7 niet meer omdat de VS niet meer mee wil doen? Ja, ik denk zelf dat de G6 wel een standpunt zou moeten innemen. Maar doe je dat, dan heb je natuurlijk wel de kans dat je de Verenigde Staten van je vervreemdt. Ja, dan kan je dat erg vinden. Aan de andere kant, die vervreemding is er nu ook. Over een maand is de tijd voorbij dat er gesproken kon worden over die importtarieven. Nou, Canada is daar nu heel druk mee bezig om gesprekken te voeren met de VS voor het voorkomen van die importheffingen. En wat Canada constateert is dat ze toezeggingen doen, maar dat de VS niets doet. Helemaal niets. Die houden dat aan, dankjewel, en gaan weer. Dus de goede wil moet van één kant komen. Er is geen gesprek. Het is niet de bedoeling dat er onderhandeld wordt. Je moet buigen voor de VS. En dan is de vraag, moet je dat wel? Is het verstandig? Is het nodig om te buigen voor de VS? Want Trump die zegt gewoon, ik doe helemaal niks. En jullie hebben maar te buigen voor mij, want daar komt het op neer. Nou, dan is dus nu het punt, ja, de Verenigde Staten wil dat. Het Verenigd Koninkrijk heeft het gedaan, maar ja, je zag gisteren Trump die formulieren al op de grond gooien. Daar stond niet veel op die formulieren. Dus of dat nou echt heel veel was, of dat het puur toeval was dat van al die formulieren alleen de achterkant zichtbaar was, de lege achterkant. Ik weet het niet, maar volgens mij was het niet zo heel veel wat stond. Maar er stond een krasje van Trump in ieder geval op dat er iets getekend is. Maar ik denk niet dat die overeenkomst met het Verenigd Koninkrijk echt veel om handen had. Dat ze zich inlikken bij Trump is wel duidelijk, want ook het Verenigd Koninkrijk heeft nu straaljagers naar het Midden-Oosten gestuurd om eventueel samen met de VS een aanval op Iran in te zetten. Dat is allemaal nog niet gebeurd. Die haast die Trump had om weg te komen was in ieder geval niet vanwege Iran, want ja, daar is nog steeds geen verandering. Wat wel lijkt zo te zijn is dat Trump zijn standpunt richting Iran veranderd heeft. Israël heeft militair gezien een meesterzet gedaan door de aanpak zo te doen richting Iran. Het heeft het land onthoofd en het heeft Iran militair gezien in feite in 3 dagen verslagen. Nu zegt Trump, oh, dan gaan wij wel helpen. Het is niet anders als dat het in de Eerste en Tweede Wereldoorlog was, waarbij de Verenigde Staten ook later pas is bijgekomen. Toen de strijdende partijen al flink verzwakt waren, toen kwam de VS. Nou, dat zie je nu ook. Iran is bijna verslagen. Ja, nu komt Trump als een soort van aasgier, komt hij er ook bij om de laatste stukjes nog even te pakken en ja, te laten zien hoe stoer hij dan toch wel niet is. Terwijl hij een week geleden nog zei tegen Netanyahu, nee, doe het alsjeblieft niet en je mag het niet doen. En Netanyahu deed het dus wel. En ja, nu het succesvol is, wil Trump heel graag van dat succes meesnoepen. En ja, een trieste zaak op deze manier, maar goed, zo is Trump. Naar mijn idee had die G6
echt ballen moeten tonen. Nou is het punt, er komt dus nu de NAVO-top. Dat is de volgende waar Trump zich als een olifant in een porseleinkamer of winkel kan gaan gedragen. Dat gaat hij ook doen. En ik denk dat de NAVO-top ook een mislukking wordt. En dat Trump ook daar laat merken, wij hebben niets meer met jullie. Ik vind jullie helemaal niet aardig. En ik ben eigenlijk van plan om mijn alliantie met heel andere partijen te gaan laten plaatsvinden. En met welke dan? Ja, met Rusland. Dat is eigenlijk het enige waar hij wat mee wil. Want alle andere landen, China, ja, heeft hij ruzie mee. Noord-Korea, ja, dan zegt hij van, oh, ja, dat vindt hij ook wel prachtig, maar doet hij ook niet zo heel veel meer mee. Dus het is Rusland, Rusland, Rusland. En ja, daar gaat de VS het uiteindelijk niet mee redden. Dus hoe idioot is dat? En moeten wij dan rekening gaan houden met de periode na Trump? Nou ja, dat kan. Maar aan de andere kant, de Verenigde Staten heeft Trump een tweede keer gekozen. Dit is niet per ongeluk gegaan. Men heeft deze man bewust nog een keer neergezet. Dus hoe kan je de Verenigde Staten nog vertrouwen? De bevolking, dan kan je zeggen, ja, maar de bevolking wil dit niet. Jawel, dat wilden ze wel. In meerderheid, bij stemming, is daar wel voor gekozen. Dus dit is wat de Verenigde Staten wil. Dit is waar dat volk voor staat. Dat betekent niet iedereen, maar wel een minderheid is daartegen. Dus ja, daar hadden ze maar moeten stemmen. En dat hebben ze niet gedaan, vonden ze niet nodig om dat te doen. Ja, dat is het volk waar we dan eigenlijk nu mee te maken hebben. En vandaar dat ik denk dat de G6 een wat grotere rol moet gaan nemen. En dat betekent dus ook in de NAVO zometeen, die NAVO-top in Den Haag, dat daar de andere landen toch wat meer ballen moeten tonen en de VS toch moeten aangeven van ja, wij willen jullie er graag bij hebben, maar zo niet, rot dan maar op. Ga dan maar met je Rusland in zee en kijk maar hoe je daarmee vaart. Maar goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Daar help je mij ontzettend mee. Ik ben op weg naar de 30.000 abonnees. En het zou mooi zijn als dat in augustus nog ga halen. Dat is het doel wat mij betreft. Dus heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan. Dat doe je door in te loggen in je YouTube-account en dan te abonneren. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!